Hier begon je. Want ik zes aan trouwen en tijdskillen het jechta, saver ja efta vrijheidsbern willen, nemmer toe winnende, hoor vroeg lesta, ner vroeg wepne, ze hagat je toen nieuwdende, dat je toch het era efta vrija viva worden. Bern moet men leren hoe kraat ons land eer wezend zijn. Ook een grate mensen dus een edele wereld. Hoe graat wie jette sint, zou wie us delletsa bij oren. Men moet tijla jan van de wiekarda en van jaren wiekant lika doen. Aak arafera zeetochta. Al deze tellingen hagat teen toe werd dan bij de heert. De beheen en het weer het wees aan mij. Zal bij blieskip als bij tarum. Mens kan het standvast komen aan het brein en aan het hirte, dan moeten alle leringen over Vera, Jura Viva en toch het eruit in strama. Hij had het al vanaf 1848, maar lange tijd geprobeerd het zelf te lezen. Hij had het niet wat eigenlijk had gemoeten, hij was er niet ingewijd in de geheimen ervan. Dus hij wist ongeveer dat het hele oude Friese teksten waren. Hij dacht dat er misschien iets over een familieschat in zou staan. Maar toen hij al ouder was, kwam het bij het Fries Genootschap terecht. Eerst inderdaad bij een van de bestuursleden, Elko Verwijs, die taalkundige was en later het Nederlands woordenboek heeft gemaakt. Die kwam er eigenlijk niet aan toe, hij kwam er ook niet helemaal goed uit. In brieven van hem gaf hij aan dat sommige delen opmerkelijk makkelijk te vertalen waren, maar sommige delen ook helemaal niet. Dat is wel een belangrijk detail, want nu wordt net gedaan alsof het overduidelijk 19e eeuws Nederlands letterlijk overgezet is naar het quasi-Oud-Fries, zeggen ze dan. Maar zelfs die taalkundige had daar moeite mee. En uiteindelijk is het terechtgekomen bij een ouder bestuurslid, die ook al Oud-Friese wetten had uitgegeven. Dat was een klassicus, die heette Jan Ottema. Die was er heel erg door gegrepen en die heeft het voor het eerst vertaald naar het Nederlands. En in 1872 kwam het eerste boek uit. Ja, we hebben hier een exemplaar. Ja, Nico die dat geweldige eikenhouten wiel heeft gemaakt. Ja, maar wel applaus hoor, dan zijn jullie er. En hij weet het nog niet, denk ik. Maar nee. Nico heeft dus een oorspronkelijke eerste druk op de kop getikt. Die zijn heel zeldzaam, heel kostbaar. Maar wat hij waarschijnlijk niet weet, Nico, dat weet je Nico. Ja, weet je van wie dat dit exemplaar is geweest? Nee, geen idee. Er staat een naam voor in en die herken ik, want ik heb die hele stamboom uitgezocht. Oké. De initialen zijn A.O.L. Bergman. En dit was een kleindochter van Cornelis Overlinde en ze heette Anna Oera Linda Bergman. Zij had geen kinderen. En ik weet uit de biografie dat zij en haar broer heel enthousiast waren over het boek natuurlijk. En het was van hun grootvader geweest en ja, die zou tegen hun niet gelogen hebben. Maar in de jaren 30 schrokken zij er een beetje van hoe het in Nederland, met name in de NSB-kringen, voor een tijdje heel populair werd. En toen hebben ze op een dag alles naar het archief gebracht. Dat heb ik gelezen ergens. En ik denk, het is mogelijk dat toen dat boek ook uit de familie is verdwenen. Hoe het gegaan is, weet ik niet. Maar dit is een heel bijzonder exemplaar, Nico. Ik denk dat de verkoper niet wist hoe het zat. Al is het duur genoeg, hoor. Ja, dat zal. Maar hij is zeker nog meer waard. En hij wordt nog veel meer waard. Ja, we mochten hem even meenemen. Hij zegt al, die moeten wat fluwelen. Durven we bijna niet aan te raken. Nee, durven we bijna niet aan te raken. Jan Ottema is wel heel belangrijk geweest voor die vertaling. Hè? En het was ook wel zijn levenswerk. Maar hij heeft best wel moeten strijden, Jan, voor de echtheid ervan. En het heeft hem ook veel gekost. Kun je daar iets over vertellen? Want dat is best wel een bijzonder verhaal, Jan Ottema. Hij was er helemaal van overtuigd. En hij zei ook hoe langer hij ermee bezig was, hoe duidelijker het werd voor hem als klassicus. Hij had heel veel gepubliceerd. Het was precies een heel intelligente man. Maar al voordat die vertaling uitkwam, werd er zo agressief op ingehakt in de kranten en zo. Hij werd je zou kunnen zeggen, bijna voor gek verklaard. Terwijl wat hij schreef erover, dat was echt wel zinnig.
Nou, als je een beetje van de inhoud leest, dan begrijp je al heel snel waarom het in de 19e eeuw ook bij de gevestigde culturele elite, die wisten natuurlijk heel snel van, nou, dit gaat koning Willem III niet leuk vinden. En waarom niet? En de kerk waarschijnlijk ook niet. Omdat onder andere wordt heel duidelijk uitgelegd dat overerfbare macht geen goed idee is. Ja, dat staat erin. hoor. Een koning kan heel goed zijn, maar je weet nooit of zijn zoon of kleinzoon dat ook wel zal zijn. En ieder kind kan dat eigenlijk ook begrijpen. Nou, dat was natuurlijk jarenlang in de Nederlandse geschiedenis ook een groot ding geweest. De strijd tussen de orangisten en de patriotten. En toen, na de Franse revolutie, na de Bataafse republiek, hadden we dan de Oranjes als echte koningen. Daarvoor gedroegen ze zich ook al zo, als ze stadhouder waren. Maar we hadden stadhouderloze tijdperken. Die in de geschiedenisboekjes niet zo duidelijk uit de verf komen natuurlijk. Die koning Willem I, die eerste echte koning van Oranje, die had ook de Nederlandse geschiedenis laten schrijven door schrijvers en historici. Had er veel geld voor geboden. Waarin de familie van Oranje natuurlijk heel goed uit de verf kwam en al het andere niet zo. En de Bataafse revolutie was voor een deel, waren de mensen hadden heel veel inspiratie gehaald uit het idee dat ze een oud sterk volk waren geweest, wat ooit de Romeinen hadden weerstaan. En als dit nu ineens groot zou worden, dan zou dat misschien tot een hele culturele revolutie kunnen leiden. En in die tijd was de kerk natuurlijk ook nog veel belangrijker dan nu. En nu spelen er andere dingen. Nu heb je een ander soort religie die veel mensen niet als religie zien. Maar die ook eigenlijk het volk een beetje in het gareel houdt. Dus ik denk dat de notabelen in het Fries genootschap, de anderen, behalve Ottema, die zagen dat heel goed van, we moeten hier afstand van nemen. En ook Eelco Verwijs, hoewel hij eerst dus heel enthousiast was, verklaarde later ook dat hij er niet meer in geloofde. Maar goed, jij bent ook met die vertalingen bezig gegaan. Heb jij ook veel weerstand gehad? Zeiden de mensen tegen jou, Jan, je bent gek, want dit is nep? Heb je dat soort weerstand ook meegemaakt? Nee, niet echt. Dan was Jan Ottema al voor geweest, zeg maar. Die had dat al... Nou, kijk, Jan Ottema was natuurlijk... hij was bestuurslid van de Friese genootschap. Hè? En het trok in het begin ook wel heel veel aandacht. Ook in de kranten en zo. En misschien hadden ze het liefst het gelijk om de tafel geschoven, maar daarvoor was het al te laat. En nu, wat ze eerst doen, is gewoon totaal negeren. Nou ja, je vroeg om jouw vraag te beantwoorden, het ergste wat misschien, ergste tussen aanhalingstekens, dat als je op Wikipedia kijkt, dan komt mijn naam ook ergens voor in een blokje, en dat gaat dan over extreem rechts of zo. Dat wordt dan geframed in die hoek, wordt verdacht gemaakt. Als je dat een beetje gewend bent, dan kan je daar gelijk doorheen lezen en denken van, nou, Heel bekend. ja, want als je echt luistert naar wat ik zeg, dan spreek nooit vanuit haat of zo. Nou, wat ik veel zo leuk vond, omdat we spreken elkaar wel eens, dan zeg je ook van, ik heb steeds wel die aha-momentjes met woorden. Kan je daar een paar voorbeelden bij noemen? Want dat is denk ik voor hun ook wel heel leuk, wat je dan ontdekt. Nou, recent, en dat heb ik nog niet eerder in interviews gezegd, in het scheppingsverhaal Uralda, dat is de overoude, de alleroudste, en het woord wereld komt daar ook vanaf. Wordt ook God genoemd, want het woord God betekent ook volmaakt of goed. En het woord God is ook, in deze letters is de G een gespiegelde D. Dus het is een perfect symmetrisch woord zelfs in dit schrift. Wordt ook de Alvoeder genoemd. Of de Alvader is het dan later geworden, maar eigenlijk de Alvoeder. Maar de aanvang, het aanvang en het begin. Uralda maakte het aanvang, dat is het potentieel eigenlijk. Daaruit ontstond de tijd en toen werd in de tijd van alles ontstaan. Maar het aanvang, er is een tekst van Tacitus, waarbij een Germaanse stam wordt afgeslacht. En daar was een tempel, Tamfana staat er. En dat is altijd geïnterpreteerd als een godin.
Maar dat staat er helemaal niet in, het is gewoon een aanname. Tanfana lijkt heel veel op tanvang, het aanvang. In het Duits en in het Nederlands kennen we dat woord nog steeds. In het Oud-Grieks heb je anaphaino, wat ongeveer hetzelfde betekent. De etymologen zijn er nog nooit opgekomen trouwens. Officiële etymologen. Maar als er zo'n tempel is geweest waarin de tijd, waarin gecontempleerd werd over het begin van de tijd, en over wat ik net al zei, cycli in tijd, dan kun je je voorstellen dat het Latijnse woord tempus en ook het woord tempel zelf van tamfana komen. De P en de F liggen heel dicht bij elkaar, taalkundig. Dus tamfana of tempus, dus het woord time, het Engelse time stamt dan van tempus, van Latijn, terwijl tijd en het Engelse tide, wat getijden betekent, zijn oudere woorden. Nou, hierover vind je niks in de officiële etymologie. Wat zijn de eigenschappen van het vrije volk? Nou, die vrijheidszin was al heel belangrijk. En ik heb vorige keer in Joure een paar fragmenten laten zien van de vondsten van skeletten in wat Vronen vroeger was. Vroeger heette dat Vronen en dat is helemaal weggevaagd in de 13e eeuw. Dat heet nu Sint Pancras bij Alkmaar. Er zijn skeletten gevonden in begin jaren 90 en die zijn pas later onderzocht. En uit de andere bronnen, uit de officiële bronnen is ook wel bekend dat er oorlogen zijn geweest tussen de graven van Holland en ja, toen dan de Westfriezen. Honderden jaren lang hebben ze geprobeerd die Westfriezen echt eronder te krijgen. Dat geeft al aan dat er een zeker cultuurverschil was. En dat ging niet zomaar. Die Westfriezen verzetten zich ook heel heftig. En in 1303 heeft een graaf toen zelfs volgens een bron troepen laten komen uit Engeland en is dat hele dorp echt afgeslacht. En aan de skeletten zagen ze dus in 1990 pas, of toen ze die later onderzochten, dat was excessief geweld geweest. Niet zomaar slagveldgeweld, maar vrouwen die dus 2 zwaardsteken in hun voorhoofd hadden en dan ook nog aan de zijkant en zo. En schenen en knieën die gewoon zijn op een rijtje gezet en erin gehakt. Dat is afschuwelijk geweest. En dat geeft al aan, ten eerste ook hoe graag de graven van Holland West-Friesland in bezit wilden hebben. Kennelijk was het een grote rijkdom. Maar ook moest dat volk zo hard aangepakt worden om het ze voorgoed af te leren. Wat hadden ze nog meer voor waarden en normen? Nou, een belangrijk ding is dus ook dat ze zichzelf als een grote familie zagen. Ze noemden zich Freya's Bern, kinderen van Freya. Ja, net zoals de christenen vaak ook zeggen, broeder en zuster. Dat is natuurlijk in deze tijd van individualisering heel ver van wat we nu hebben. Nou, dat zullen meer volkeren wel min of meer hebben gehad. Ja, vroeger was men meer met elkaar, denk je ook, want dan als stammen, als volk. Dat zijn we wel een beetje kwijtgeraakt. Ja, er waren natuurlijk altijd wel conflicten, maar die worden ook beschreven. Als het nou ging over bijvoorbeeld die waarheid en de rechtvaardigheid. In de christelijke traditie heb je natuurlijk ook het idee dat je na je dood daarvoor wordt afgerekend. Of je goed hebt geleefd of niet. En daar was het zo, er is niet expliciet sprake van zo'n soort leven na de dood, maar ze zei wel van je ziel zal geen rust vinden als je tijdens je leven je ziel bezoedelt. Door bijvoorbeeld te liegen of te bedriegen, niet eerlijk te zijn, onrechtvaardig te zijn. Het was ook zo dat ze waren wel vredelievend en ze streefden harmonie na, maar ze lieten niet met zich zollen. Dus als ze ergens op een buitenlandse markt of zo werden bedrogen, dan sloegen ze wel heel hard terug, want ze lieten wel duidelijk merken dat met hun niet te spotten viel. Ze gingen niet zelf aanvallen. Een idee was dat als je een ander volk aanvalt, dan kun je erop rekenen dat je dat geweld 3 keer zo hard op je eigen hoofd terugkrijgt. Ja. Wat opvalt in de verhalen is ook dat naast dat men een vrij als volk zei van we zijn echt een vrij volk, vond ik het ook heel mooi om te lezen dat ze
voor rechtvaardigheid gingen. En tegen onrecht waren. En daar ook echt voor gingen. Dus echt die kracht in hunzelf voelden. Wat we eigenlijk ook al kwijt zijn geraakt. Dat is dus ook wel een verschil met, je zou kunnen zeggen, met de christelijke religie, denk ik. Dat ze zeiden, als je niet bedorven bent, dan heeft God in je hart het vermogen geplaatst om te voelen wat goed en wat niet goed is. Wat recht is en wat krom is. Dat weet je van nature. Ja, dat kun je voelen. En daar heb je niet een heel ingewikkeld dik boek voor nodig of een dominee die alles recht praat wat krom is en zo. En die dingen weglaat die misschien niet zo goed passen op dat moment. Dit soort waarden kan eigenlijk ieder kind vanaf 12 ongeveer ook goed begrijpen. Kun je goed uitleggen. En ja, het voelt aan als logisch. En het woord logisch komt van loga en dat is vlam. Wat ik ook, we waren begonnen bij het scheppingsverhaal en dan kom je ook goden tegen, hè, zoals Wodan, Neptunus, Nou, ik moet wel zeggen, even corrigeren. Wij kennen ze als goden uit de Germaanse of de Griekse mythologie, maar hierin wordt nadrukkelijk gezegd dat waren stervelingen die door priesterorders tot God zijn verheven. En die priesterorders die maakten dan beeldjes en die gingen ze verkopen. Of die zeiden van, nou, hier is een tempel van deze god of godin en breng maar grote offers, want wij kunnen namens die god of godin zeggen hoe het is en zo. De grootste vijand uit het begin van die tijd werd magie of magus, magier genoemd. En die, ja, wat ze toen misschien magie noemden. Ja, wat is tegenwoordig magie? Ze zeiden wel eens Hollywood. Je kan het bewustzijn van mensen manipuleren, beïnvloeden door films op een bepaalde manier te laten zien met muziek en emotie. En daarvoor was het natuurlijk... Kijk, als je een grote kerk hebt met prachtige schilderingen, beelden, orgelmuziek en misschien zelfs wierook waar iets in zit wat een effect heeft op je bewustzijn vroeger. Dan kun je het bewustzijn van mensen beïnvloeden. Er staat ook een voorbeeld van iemand die met wierook helemaal een beetje beïnvloed werd. Misschien is dat de magie waar ze het over hadden, die nog steeds in andere vormen bestaat. Ja. Dat is misschien wel interessant om eens bij stil te staan. Nou, nogmaals hartelijk dank en wie weet tot ziens. Dank jullie wel.